De intensive care. Gisteren werd bekend dat hij uit voorzorg was opgenomen in het ziekenhuis. En van Johnson was bekend dat hij al een dag of 10 leed aan corona. The British Prime Minister Boris Johnson has been admitted to intensive care with those persistent symptoms of coronavirus. The Prime Minister has been under the care of doctors in a hospital in London. A very worrying development now about the British Prime Minister. It's been, and we've had an official statement from Downing Street after very, very little information through the day. Ja, Suse van Kleef, goed dat je er bent. Snel op de fiets gekomen. Ja. Want je bivakkeert in Amsterdam heden ten dagen. Ja, klopt. Ja, tijdelijk even hier. Ja, Boris Johnson op de intensive care. Toch nog wel onverwacht eigenlijk. Nou ja, vooral toch wel zorgelijk, denk ik ook. Gisteren werd gezegd, dit is uit voorzorg, brengen we hem over naar het ziekenhuis. Nou ja, daar kan je al een beetje je vraagtekens bij stellen natuurlijk. Zeker omdat het gebeurde tijdens dat de Queen haar speech deed. Een zeer zeldzame speech naar het volk, om het volk een hart onder de riem te steken. Nou, een uur later wordt bekend dat de premier is opgenomen in het ziekenhuis. Dus ja, je kan je afvragen of dat echt uit voorzorg was. Want de timing was natuurlijk wel vrij curieus. En dan zie je dus vandaag dat zijn toestand blijkbaar vanmiddag enorm verslechterd is. En dat hij nu dus 8 uur Nederlandse tijd is overgebracht naar de intensive care. Wat weten we daarvan? Hij ligt nu op de intensive care. Ligt hij aan de beademing? Ja, dat is allemaal onduidelijk. Dus er wordt gespeculeerd natuurlijk heel veel. Goed ingevoerde journalisten zeggen nu dat hij bij bewustzijn op de intensive care ligt. Maar ja, vandaag gingen er überhaupt al geruchten dat hij ademhalingsproblemen had en aan de beademing lag. Dus laat staan wat er nu aan de hand is. Ja, er is gewoon nog heel erg veel onduidelijk. Er is vandaag een persconferentie, de dagelijkse persconferentie gegeven. En daar werd, de helft van de vragen gingen ongeveer over de gezondheidstoestand natuurlijk van de premier. En daar werd heel, toch wel een beetje op gereageerd met vage bewoordingen. En Dominic Raab, de minister van Buitenlandse Zaken, die was niet, trad niet in detail hierover. Ja, begrijpelijk. Ja, het blijft natuurlijk ook privacygevoelige informatie. Dus al die journalisten willen natuurlijk weten wat er mis met hem is. Ja. Maar ja, dat werd niet. Je had het over die persconferentie. Daar hebben we beelden van. I can tell you the PM had a comfortable night in hospital and he's in good spirits. He's still in hospital under observation. He's been given regular updates on developments, and he continues to lead the government. And can you possibly, answering the question the Foreign Secretary didn't answer, explaining the contradiction, why the Prime Minister is sick enough to take up a valuable hospital bed, but well enough to still be running the country? That's something that he will decide based on the medical advice he's received from his doctor. Chris, do you want to add? Yeah, I mean, to be clear, it was not me who recommended he went into hospital. Suse, dat is natuurlijk wel de vraag, hè? Is hij in staat nu om het land te besturen? En eigenlijk is nu vraag... zeker niet. Nee, de vraag stellen ze natuurlijk meteen. Maar vandaag was er al vrij veel kritiek. Nog voordat hij dus op die IC belandde, was er al vrij veel kritiek. Dat hij dus bleef volhouden dat hij de regering hier doorheen zou leiden. Hè? En Dominic Raab die herhaalde dat maar. Hij is in good spirits, goed humeur. En hij is nog steeds de leider van het land. Nou, daar werd al aan getwijfeld. Want als je al 10 dagen ziek bent, dan ben je niet hands-on in staat om zo'n land door zo'n crisis te leiden. En dat is nu natuurlijk al helemaal niet zo. En nu heeft hij ook Dominic Raab, dus die je net zag, de minister van Buitenlandse Zaken, persoonlijk gevraagd om zijn taken waar te nemen. Dus Dominic Raab leidt nu het land? Ja, dat is in overleg met Boris Johnson. Maar toen hem vandaag tijdens die persconferentie werd gevraagd, maar wanneer heb je dan de premier voor het laatst gesproken? Toen zei hij zaterdag. Dus ik weet niet in hoeverre die enorm aanspreekbaar is de komende tijd. Het is wel heel ironisch dat Boris Johnson, die toch een paar weken geleden nog zei, er is eigenlijk nog niet zo heel veel aan de hand, hè. Wees verstandig, ga niet te veel naar drukke plekken. Hè? Boris Johnson, dat hij het nu zelf heeft, corona. Ja, die afwachtende houding die hij en de Britse regering had, die ziet er nu wel een beetje ironisch wel uit. Ja, en wie heeft hij nou allemaal ontmoet? Want wat ik begreep van jou, dat Westminster is eigenlijk een soort van besmettingshaard nu. Hè? Ik geloof dat Cummings heeft het ook al. Nou ja, een aantal weken geleden was de eerste besmette parlementariër was de secretaris van Volksgezondheid. Nou, dat was toen al een beetje zo van Volksgezondheid en die is dan besmet. En dat was eigenlijk de eerste in een lange rij van parlementariërs die symptomen hadden, dan wel niet getest zijn, dan wel zijn getest. Er is vandaag een Labour-parlementariër opgenomen in een ziekenhuis in Manchester met corona. Dus als je wel eens in het parlement bent geweest, dan weet je hoe dichtbij
elkaar ze daar zitten. Dus dat is ontzettend krap. En ze moeten allemaal daar persoonlijk komen stemmen. Dus iedereen die loopt daar maar in en uit. En dan is de social distancing... die is daar echt de afgelopen weken, ook net voordat het parlement sloot... is daar niet in acht genomen. Terwijl ze dat wel dus als standpunt hadden. Ja, minister, lopen is echt een beetje wat we ondertussen herkennen ook. Hè. De 2 weken... eerst lichte klachten en dan ongeveer 2 weken ziek. En voor die mensen die dan naar een ziekenhuis... dat het vrij plotseling verslechtert. En ook in een ziekenhuis dan heel snel erachteraan verder kan verslechteren... naar de intensive care. Dat is precies wat je ziet. Ja, meneer Van Rijn, je moet er niet aan denken... dat het in de Nederlandse politiek zou gebeuren. Je moet er voor helemaal niemand aan. Nee, uiteraard voor niemand niet, maar het land moet geleid. Zeker, maar zo zie je hoe zo'n virus toch om zich heen woekert... en dat het gewoon iedereen er last van kan hebben. Dat is natuurlijk gewoon zo. Ja. Suse, we gaan natuurlijk niet te ver vooruit kijken. Maar zijn ze in Nederland nu al bezig met de vraag... wat nu? In Engeland. Sorry, in Engeland. In Engeland, ja. Nou, op dit moment is iedereen, als ik nu de eerste reacties lees... is gewoon geschokt en bezorgd over hoe nu verder. En natuurlijk, de afgelopen dagen ging het dus al over... kan hij überhaupt het land leiden? En is er niet een enorm gat in de regering top geslagen hierdoor... als iemand in het ziekenhuis ligt? De minister van Volksgezondheid heeft het al gehad met Hancock. Chris Whitty, de adviseur van de regering... die je net ook nog even kort zag, heeft het ook al gehad. Maar die zijn hersteld. Die zijn hersteld, dus die werken weer. Ze nemen 7 dagen isolatie in acht. Dus dat is ook korter dan op heel veel andere plekken. Stel je voor, meneer Van Rijn, ik geloof gemiddeld aantal dagen op de IC is 23 in Nederland. Nou, dat zal, verwacht ik zo, in het Verenigd Koninkrijk misschien niet heel anders zijn. Hoor je al geluiden van wat moet er gebeuren als hij misschien wel 2 weken op de IC ligt? Nou, dan zou dus Dominic Raab, de minister van Buitenlandse Zaken... dat is de eerste minister, zoals dat heet. Maar die mag ook beslissingen nemen? Die moet dan beslissingen nemen. Dat is nu zijn taak geworden. Naast het feit dat hij minister van Buitenlandse Zaken is hij ook plaatsvervanger van Boris Johnson op dit moment. Op alle aspecten? Hij staat niet bij iedereen heel erg goed bekend. Dus hij heeft ook veel kritiek gehad in zijn tijd als Brexit-minister. Maar this is it. Hier moeten ze nu op dit moment het mee doen. Ja. Zou die echt risico lopen, Boris Johnson? Zo oud is hij toch nog niet? Hij is 55, geloof ik. Ik kijk even naar de deskundigen. Wat denkt u? Nou, kijk, we weten dat de sterfte onder oudere mensen hoger ligt dan onder jongeren. Maar ook op de leeftijd van 55 en ook op jongere leeftijd komt het voor dat mensen overlijden door deze infectie. Ja. Nou ja, laten we het beste hopen voor alle patiënten uiteraard, maar ook voor Boris Johnson. Dankjewel, Suse van Kleef. Als kerstversminister voor medische zorg moet Martin van Rijn